Wat heeft dit vliegtuig te maken met deze zwart-witte cirkels op de grond? Dat gaan we vandaag uitzoeken. Misschien heb je er zelf wel eentje ooit gezien. Misschien heb je ze nog nooit gezien. Sorry daarvoor, maar vanaf nu ga je dat wel zien, omdat je erop gaat letten. Maar wat zijn het precies? En wat hebben deze schijven te maken met het vliegtuig wat we eerder zagen? Daarvoor moeten we naar vliegveld Teugen bij Apeldoorn. Want ik loop en vlieg vandaag mee met Vincent Nijhoff van Slagboom en Peters. Dit is Vincent en hij laat ons vandaag alles zien. Vincent werkt als camera-operator bij Slagboom en Peters, een bedrijf wat luchtfoto's maakt. Deze foto's worden onder andere door gemeentes gebruikt om bijvoorbeeld zeer gedetailleerde metingen te kunnen doen. Maar voordat we het over de vliegschijven gaan hebben, gaan we eerst kijken naar de apparatuur. Want hoe maak je eigenlijk een luchtfoto? Spoiler alert, met een vliegtuig natuurlijk en een hele goede camera. Nou, onze oblique camera, best wel een beetje trots op. Deze hebben we in huis ontworpen. Paul, onze collega hier op de productie, die is hier heel druk mee geweest om dit ontwerp te maken voor de oblique frames. Dus de camera's die koop je, die erin zitten. Maar het samenstellen van de camera's tot een oblique frame, dat hebben we in dit geval zelf gedaan. Mm-hmm. En het werkt super mooi. Oblique dus. Dat betekent simpel gezegd dat de 4 camera's die in het frame zitten onder een hoek van 45 graden staan, zodat je met 1 foto 4 verschillende hoeken tegelijkertijd vastlegt. Hier kunnen zelfs 3D-beelden van gemaakt worden. En dat moet extreem secuur geregeld worden. Die taak heeft dat blauwe kastje bovenop, de Inertial Measurement Unit, afgekort IMU. Wat je hier bovenop ziet is de IMU. En de IMU is een heel belangrijk instrument in de luchtfotografie, want het is eigenlijk een heel nauwkeurig meetinstrument. Hij meet op elk moment in de vlucht exact de positie op de aarde en ook de rotatie van de camera ten opzichte van de aarde. En op die manier kan hij de mount aansturen die de camera level houdt, maar hij logt die data ook, waardoor als er dan toch nog een afwijking in zit, dat je die achteraf kunt invoeren in de software, waardoor de foto gecorrigeerd wordt op die afwijking. Dus van iedere foto weet je exact het moment in tijd dat die gemaakt is en weet je ook exact de positie van de camera op dat moment. Dus die informatie die log je gedurende de hele vlucht, waardoor je die foto's perfect kunt corrigeren op vertekening. Ja. Oké, we hebben dus een oblique camera, maar die maakt foto's onder een hoek. Hoe krijg je dan die perfecte haarscherpe foto's van bovenaf? Dat doe je met een zogeheten orthocamera. En dat is een apparaat. Ja, de orthocamera. Hier maken wij de orthofoto mee. Je kunt hem daar heel mooi zien. Een true ortho zelfs. Betekent dat al die orthofoto's, dat al die loodrechtfoto's met een hele hoge overlap met elkaar zijn gemaakt. Nou, we kunnen hier van hoog tot laag mee vliegen, maar wat het mooie is hiervan is dat er een hele grote sensor in zit. En je kent de smartphone en je Nikon of je Canon. In je smartphone zit een heel klein sensortje. In de consumenten spiegelreflex zit een al vrij grote sensor. Dan heb je nog de nog hoogwaardigere studiocamera's, Phase One en dergelijke, met echt een nog grotere sensor. Groter dan het kleinbeeldnegatief van vroeger. Maar dit is de grootformaatafdeling. En dusdanig grote sensors bestaan eigenlijk niet. Dus wat ze doen is ze combineren een aantal sensors in die camera. En het wordt eigenlijk aan elkaar gestitcht. Maar het is als geheel gekalibreerd als 1 camera. Dus wat eruit komt is 1 beeld. Dus de camera die naait de foto's aan elkaar. En dat doe je straks in de software ook nog eens met die aan elkaar genaaide foto's. Exact. Dus het is dubbel eigenlijk. Ja, je wil gewoon efficiënt vliegen. Hè? En dat wil zeggen dat je een hele grote footprint nodig hebt. Ja. En dat kan alleen maar door met heel veel pixels te werken. Ja. En zulke grote sensors worden eigenlijk niet gebouwd. Dus dat is de truc die ze uithalen in zo'n grootformaatcamera. En als je gaat kijken naar hoeveel megapixel? Deze heeft tussen de 500 en de 600 megapixel. 600 megapixel? Ja.
Foto's van 600 megapixels dus. Eén foto kan gerust zo'n 1,5 gigabyte groot zijn. Reken maar uit hoeveel terabytes je nodig hebt voor een gemiddeld gebied van bijvoorbeeld 135 vierkante kilometer, zoals de gemeente Deventer. Slagboom en Peters maakt dus onderscheid in orthofoto's en obliekfoto's. Daarnaast gebruiken ze ook LiDAR-scans. Dat is een enorme hoeveelheid data. En al die opnames moeten dus heel erg goed gepland worden. Als wij een vluchtplan maken, dan kijken we natuurlijk eerst goed naar wat wil de klant, wat zijn de specificaties die daarbij horen. En zoals in dit geval gaan we binnenkort naar het Caribisch gebied om de Besseilanden te fotograferen. Ik heb hier de shape, de outline van het eiland Saba. En daar moeten we niet alleen het eiland fotograferen, maar we hebben hier omheen eigenlijk tegels getrokken van 1 kilometer bij 1 kilometer. Mm-hmm. Dat is onderdeel van de opdracht, dat moet worden geleverd aan de klant. Dus die kilometergrens, die blokkengrens, dat is eigenlijk ons plangebied. Nou, hoe ga ik dan kort gezegd te werk? Ik pak dat gebied. In dit geval is dat een 5 centimeter project. Dat betekent dat elke pixel in de foto 5 centimeter in het echt is. Nou, ik kan nu zeggen van maak een voorstel met die specificaties in dit gebied. Dit zijn jouw vluchtlijnen? Dit zijn de lijnen waarop we gaan vliegen, ja. Oké. Klopt. Ja. Ik heb in de specificaties een overlap nodig in de beelden. En dat kan het programma dus zelf, zolang ik de specificaties goed instel. Het nut van die overlap is dat je ervoor kunt zorgen dat de gebouwen recht van boven zichtbaar zijn. Eigenlijk is alleen in het midden van de foto, daar zie je het gebouw recht van boven. Kijk je naar de zijkant van de foto, daar ga je al. Hè, dus de zichtlijn is schuin. En dus je ziet ook de gevels van de gebouwtjes. Ja. Dus wil je overal in de orthofoto, dus aan elkaar gemaakte fotootjes, overal recht van boven kijken, moet je van alle foto's de middelste delen gebruiken. En eigenlijk moet je de zijkanten van de foto's helemaal niet gebruiken. Ja. Daarom hebben we een hele hoge overlap nodig op het moment dat we dit willen. En als je dat dan helemaal perfect wilt doen, dan heet het een true ortho. Okay. Een true ortho, dat wil zeggen, je ziet eigenlijk alles recht van boven. Mm-hmm. We hebben nu dus obliek, de foto's gemaakt in 4 richtingen. Ortho, de foto's gemaakt met overlap. En true ortho, de foto's die gemaakt worden met heel veel overlap. En we weten hoe al deze foto's gemaakt worden. Dan hebben we nog 1 ding nodig voordat we kunnen gaan vliegen. De zwart-witte schijf op de grond. Dat heet een Ground Control Point of GCP. En die brengen Vincent en zijn collega's gewoon zelf aan. Dankzij de metalen pin in het midden van de schijf kan Vincent speciale GPS-apparatuur plaatsen om de coördinaten van de GCP in het systeem te zetten. Dus we hebben nu een markering aangebracht op de weg die we straks op de luchtfoto weer terug kunnen vinden. En waarvan we het coördinaat, de x, y, z, exact weten. Die zijn we aan het meten. Dus we gaan zo meteen zien hoe je deze GCP terugziet op de foto. Het klinkt gek, maar een belangrijk onderdeel van het werk is staren naar de wolken om te kijken of ze kunnen gaan vliegen. Dus Vincent, wat denk je ervan? Maar jij bent nu op de satelliet aan het kijken. Ja, en ik zie dat het toch wel erg mooi blauw weer wordt momenteel. Dus we trappen hem aan. We gaan alles wat we net gezien hebben even live in actie zien. Juri Slagboom, inderdaad de eigenaar, is onze piloot en Vincent bemoeit zich met de camera aan boord. Je ziet de camera live foto's maken op zijn scherm. Hier zie jij op het scherm, nu de foto's voorbij komen, die worden gemaakt. Je ziet het niet goed, denk ik, vanaf hier, maar de mount die is aan het levelen. Dus je ziet die camera een heel klein beetje heen en weer gaan. En hier worden de foto's gemaakt. Zolang alles goed gaat, hoef ik eigenlijk niks te doen. Juri die selecteert het lijntje wat hij wil gaan vliegen.
De camera weet waar die is. Ja. En die zal op tijd de foto aanzetten. Alle foto's zijn nu gemaakt volgens ons vluchtplan. Die lijntjes die we gevlogen hebben. Maar wat gebeurt er nu met die enorme hoeveelheid data? Hier zijn we in het productieproces. Mijn collega heeft het even klaargezet, want ik ben hier normaal gesproken niet aan het werk. Maar dit is wat wij binnenkrijgen vanuit de camera. En hier is het bestand met de coördinaten van de paspunten die op de weg liggen ingeladen. En hij geeft eigenlijk al een suggestie van waar ze zouden moeten liggen. Omdat hij weet al, de foto's zijn natuurlijk gemaakt met coördinaten en al opgeslagen. Dus hij weet al ongeveer waar ze liggen in het landschap. Maar met deze tool kunnen we hem helemaal precies op de plek leggen. Dus je ziet dat die opvolgende foto's, zie je dat ongeveer daar het paspuntje moet liggen en dan daar. Hij schuift ook telkens iets op. Omdat we die foto's met een overlap maken. Ja, dus als ik nu ga inzoomen op zo'n foto bij dat punt. Dan zie je dat hier de schijf ligt. En nu kan ik dus, als het iets een afwijking zou hebben, kan ik hem met deze tool precies op de plek leggen. En wat hij dan doet, is hij legt niet alleen deze op zijn plek, maar hij doet dat in al die foto's. Hij gaat al die foto's nu een klein beetje aanpassen, zodat het paspuntje weer goed op het coördinaat ligt. Ja. Hier zie je wat er gebeurt. En die legt hij nu over elkaar heen tot... Ja, en zodoende kun je dus die foto's allemaal matchen. Ja, nu is dit natuurlijk super interessant met vliegtuigen, dure camera's en mooie software. Maar waarom zou je dit allemaal doen? Google Earth kan dit toch ook gewoon? Ja, Google Earth heeft dit ook. Dat wil zeggen de orthofoto's. Maar Google Earth is voor wat betreft de orthofoto's voor een groot deel vanuit de satelliet gemaakt. En dat houdt eigenlijk op bij een resolutie van ongeveer 30 centimeter. Dus een pixel van 30 centimeter op de grond. Ja. En dat is eigenlijk een beetje waar het bij ons begint. Als wij een project vliegen op... laten we zeggen 10 kilometer hoogte, dan hebben wij ook een pixel van 30 centimeter. Maar wij kunnen ook veel lager vliegen. En dat doen we ook in de praktijk voor de gemeentes. Vliegen wij meestal rond 4.000, 5.000 voet. En fotograferen we ongeveer 5 centimeter, 4 centimeter, 3 centimeter. Soms zelfs nog beter. Ja. En dat is natuurlijk op Google Earth in die kwaliteit, in die mate haal je het er niet uit. Nee. Plus dat wij ook actuele foto's maken, omdat we het op bestelling maken. Ja. En Google Earth is natuurlijk, het kan zomaar een paar jaar oud zijn wat erop staat. Ja. Het wordt sowieso in het voorjaar gefotografeerd in Nederland. De normale orthofoto's en obliekfoto's worden in februari, maart, april gemaakt. Bladloos, geen blad aan de boom, zodat er zoveel mogelijk van de ondergrond te zien is. En dus op bestelling, dus altijd actueel. Ja. Dat is een van de grootste meerwaardes boven Google. Dus de kwaliteit en de actualiteit eigenlijk. Mooi hè, dat werk van Vincent. Als we nog even terugkomen op de grote vraag waar die zwart-witte schijven nou voor zijn, dan legt Vincent het nog even duidelijk uit in 1 zin. Dus eigenlijk zijn die paspunten in combinatie met de data die we in de lucht binnenhalen, de informatie die we nodig hebben om de orthofoto precies geometrisch op zijn plek te leggen. Zo, terug op de grond bij het punt waar het allemaal begon. Heel veel dank aan Slagbomen en Peters voor het mogen filmen van wat zij doen. Dank ook aan alle leden van dit kanaal die ervoor zorgen dat ik deze video's kan blijven maken. Check weetjedatokweer.nl voor meer informatie. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende.